Merhaba oksijenlerim. Bugünkü sanatçımızın ismi Mizuki Kimura. Kendisi Japon asıllı ama Hollanda'da doğma büyüme bir sanatçı. Sanatçımız 2021 yılında Arte Sanat Akademisi'nden mezun oldu ve burada akademinin yapmış olduğu sergiden kareler görüyorsunuz. Mizuki Kimura'nın şimdi ve geçmişin, rüya ve gerçeğin, düşüncelerin, duyguların ve algıların buluştuğu ve geçtiği fikirler dünyasına hoş geldiniz. Mizuki'nin fikirleri zaman içinde farklı kılıklara bürünse de illüstrasyonlardan duvar askılarına, kolajlardan maske ve kostümlere kadar her seferinde yeni bir katman belirir ve ona yeni bir hayat verir. Bu gelişme sürekli devam ediyor. Bu yüzden bu video onun sınırsız yeniden yaratılmasının sadece bir anlık görüntüsü. Ja, wij zijn eigenlijk op dit moment in de ruimte van Mizuki Kimura. Mizuki, zou jij iets kunnen vertellen over jouw werk? Ja, ik laat even mijn werk zien waar ik mee ben afgestudeerd. Het is een serie werk op textiel. En hiermee laat ik verschillende lagen zien van dingen die me inspireren. Zoals mijn achtergrond. Mijn ouders komen uit Japan. Ik ben hier in Nederland opgegroeid. Maar ik heb wel taal en cultuur meegekregen. En 2 jaar geleden ben ik met mijn opleiding naar Japan geweest. Nou, tenminste, dat heb ik helemaal zelf moeten organiseren. Het is een reisproject waarmee je zelf kunt bepalen waar je heen wilt. En daar om nieuwe inspiratie te halen buiten de academie. Oké, Japan. Dus je gebruikt ook, ik zie wel motieven, een beetje Japanse motieven ook. Kan ik dat zo zeggen? Gebruik je ook Japanse stoffen in je werk? De stoffen zelf haal ik meer van hier. Ik gebruik herbruik dingen. Dus ik vraag mensen of ze nog wat stof over hebben of ik ga naar de kringloop. En dat vind ik ook wel belangrijker dan echt authentiek stoffen zoeken, zeg maar. En ik denk ook, ik werk ook veel met bestaande ideeën, want ik denk niet, ik kan wel met nieuwe ideeën komen, maar ik geloof ook dat er wordt zoveel geproduceerd in deze wereld dat het haast ondenkbaar is om tot echt nieuwe dingen te komen. En ik geloof ook dat het niet per se hoeft dat er een constante versnelling hoeft te zijn. Maar ik zie dus in jouw werk dat je verschillende lapjes gebruikt. Je naait ze aan elkaar vast. Je maakt eigenlijk, hoe het bij mij overkomt, je maakt een nieuwe compositie. Ja. Als ik dat zo mag zeggen. Heb je een bepaalde uitgangspunt hoe die compositie ontstaat? Ik moet zeggen dat ik het heel moeilijk vind om van nul te beginnen. Dus daarom gebruik ik ook bestaande stukken stof waar ik dan een soort van collage maak van bestaande ideeën. En bijvoorbeeld hier had ik zo om mijn naam in het Japans te gaan borduren. En dat was eerst een heel lang stuk zo'n stofje. En dat heb ik dan uiteindelijk geknipt en dat heb ik nog omgedraaid, omdat ik dat wel mooier vond werken. En zo zijn al deze stukken wel een beetje dingen die ik helemaal los heb gemaakt. En dat weer tot één werk heb gevormd. In die zin werk ik ook heel erg spontaan en intuïtief. En ik denk ook dat het niet heel erg doordachte ook mijn sterk punt is. Met dit werk vond ik had iets geluisterd, ik was in het atelier en toen had ik iets gehoord van dat klasgenoten iets spraken over het kopiëren van kunst. Vandaar ook Ctrl+C. Ja, klopt. En er is ook een Ctrl+V variant van, maar die had in de expo in de kerk. En ik maak heel veel van dat soort mythische wezens die ik dan zo heb bedacht. Het is meer een schets wat ik heb gemaakt van lezen. En dit is wat ik van kinds af aan
heb gedaan van een soort poppetjes maken. En het heeft ook wel iets van Japanse cultuur, denk ik dan, van dit soort monstertjes. En dat zag ik ook heel veel terug. En ja, dan word je dan daarop geïnspireerd en dan zie je ook in meerdere van. Dus wat ik zie is dat jij verschillende soorten beeldelementen zeg maar samenvoegt. Monster, dier. Ik zie bijvoorbeeld hier in dit beeld. Het is ook een heel fijn werk eigenlijk. Komt er uit dit werk ook, zoals jij dat noemt, collages? Is dat een inspiratiebron, jouw tekenwerk voor je collages? Ja, ik denk dat de schetsen meer een soort ei zijn. En dan van daaruit werk ik door. Ik moet zeggen dat ik in mijn schets meer durf dan wat dit ook was. Hoe zeg ik het? Hier kan ik ook mee spelen, maar dat staat meer vast. En bij een schets mag het van alles zijn. En ik weet niet of je geïnspireerd bent in mijn schetsboek? Zeker, zeker. Ja, je zei net dat je veel schetsen opmaakt. Ja. Ook theatraal zie ik in jouw werk. Betekent theater iets voor jou? Het is wel iets waar ik de laatste tijd meer interesse in heb gekregen. Dat ik ook van dit soort ruimtelijk werk, dat kan ik dan. Dus dat is een object, maar het kan ook een masker zijn. En ik had ook voor mijn afstuderen voor, als presentatie voor de docenten een soort performance gemaakt. En daarmee kon ik ook zonder woorden en met alleen gebaren ook laten zien waar ik mee werkte. Dat ik dan een masker op had en kon bijna niks zien. En toen kon ik dan het voelen dat ik belangrijk vind dan benadrukken. Oké. Ja, het heeft ook iets weg van demonenachtige figuren. Zo komt dat bij mij in ieder geval over hoor. Ik ken Japanse cultuur niet heel goed hè. Maar in wat voor opzicht heeft Japanse cultuur invloed op jouw werk? Ik vind het interessant dat de Japanse cultuur heel erg een evenwicht legt tussen licht en donker, zou ik zeggen. En het hoeft niet per se in kleur te zijn, maar meer in wat duistere kant. Dat meer op de voorgrond ligt. En dat het niet per se allemaal mooi en netjes hoeft te zijn, maar ook juist schoonheid in imperfectie ligt. Ja, mooi. Mooi metafoor. Ja. Dit had ik gebaseerd op het verhaal van Arcono en het verval van aarde, of tenminste het bestaande leven. En dat vond ik ook heel erg interessant. Heel erg interessant. Ja, ik denk ook dat nieuwsgierigheid van alles wat een beetje los en vast zit, dat een drijfveer voor mij is. En dat ik steeds weer op zoek te gaan naar nieuwe dingen, nieuwe bestaande dingen voor mij. Zoek je ze of vind je ze? Hoe moet ik dat zien met die stoffen bij jou? Het is een beetje van beide. Het is wel iets waar ik wel constant op zoek naar ben, maar tegelijkertijd komt dat ook op een pad. Maar ik denk ook dat ik, omdat ik de focus daarop leg, omdat het ook, dat het dan opvalt dat het er is. Ik ook gebruik van verschillende talen, dus in het Duits bijvoorbeeld. Dit is in het Japans, maar dat heb ik meer als soort esthetisch vormgebruik. Maar ik heb wel vaak dat ik denk dat ik geen inspiratie heb. Want hier staat ook dat ik even leeg in mijn hoofd ben. Maar eigenlijk zit je vol inspiratie, die imperfectie die jij noemde, zeg maar, van de Japanse cultuur, die nog samengebracht moet worden. Ja. Of gecomponeerd moet worden. Ook vervormde gezichten, hè? Zie ik. Ja. Maar ook veel structuur die je gebruikt. En er komt nog een taal, Russisch. Ik kan helemaal geen Russisch lezen of zo, maar ik vond het wel interessant omdat een van mijn docenten is Georgisch. Oh ja. En zij spreekt ook wel Russisch. En ik had ook voor een ander werk, wat ik hier nu niet heb, heb ik iets in het Russisch geschreven. En toen herkende zij het meteen. Ja, het gaat nog.
door. Dus eigenlijk, net zoals de stoffen die op je pad komen, of ook een bewust keuze, in een situatie is het dan, maken mensen die in je omgeving op je pad komen ook onderdeel van jouw werk. Kan ik dat Ja. zo zeggen? Ja, nou ja, Want zo'n docent, hè, die dan Georgisch kan, daar word jij door geïnspireerd. ja, Daar doe jij iets mee. soms wel onbewust. Dus je bent eigenlijk continu bezig met je werk, hè? Als je niet, zeg maar, stof ter hande hebt, heb je in ieder geval een schetsboek. Ja, En die schetsboek, daaruit komen ook jouw grotere werken, zeg maar, wat aan de wand hangt. Moet ik dat zo zien? Of is dat een onderdeel van het geheel? ja, naast deze serie die ik heb gemaakt, zijn de schilderijen ook wel een soort... Qua werktijd zitten ze tussen de textiele werk en de schetsen in. Dus ik heb ze ook best wel spontaan gemaakt. Van deze kan ik wel even schetsen. Het is een beetje engig, Ja. moet ik wel zeggen. Dat hoofd. Heeft dat te maken met Russische cultuur? Ik heb wel een beetje gekeken naar de Russische cultuur, maar ook wel een beetje naar Europese middeleeuwse trenden. Ja, dat doet hij ook lijken inderdaad. Je gebruikt dus materialen die doorleefd zijn. Heeft dat een betekenis voor jou? Nou ja, ik kijk vooral naar de structuur wat een materiaal heeft. En daaruit haal ik weer nieuwe ideeën uit. Of kan ik weer door associëren voor het werk wat er dan opkomt. Ah ja. En ik vind het dat is wel voor mij toegankelijker dan een wit papier of wit canvas. Oké. De interesse in het mooie, in het lelijke, komt dan ook in dit stuk voor. Want ik had hier met dit stuk, wat een groter stuk van was, heb ik een soort huidaandoening proberen te weergeven. En dat zie ik nog wel een klein beetje terug in het gat wat hier zit. En plooien. De imperfectie van natuur. Ja, kijk ook wel naar dat soort wat griezelige beelden van mensen die gewond zijn. Niet dat ik dat erg fijn vind, maar kijk het meer als in een soort patroon. Waar ik dan weer werk van kan maken. Ik weet Mooi. of ik nog een boekje had. Oh ja, deze had ik nog gemaakt. Hier is dan weer imperfect. Ah ja. En het is wel wat minder papier Mhm. dan wat dit echt is, maar Is dit nou op canvas of op papier getekend, geschilderd? dit was op canvas. Canvas, ja. Oh ja. Dus je gebruikt ook tekst in jouw beeld. Kun je iets lezen over een tekst die jij interessant vindt om ons te laten horen? Ja, het is een commentaar wat ik kreeg van iemand die mijn werk had gezien. Mhm. Er staat, ja, het heet trypofobie. Als ik gaatjes zie, moet ik denken aan maden die in mijn huid kruipen en mij langzaam met zijn allen gaan opeten. Dan komen ze eruit, allemaal tegelijk. Had je daarvoor iets daarover gehoord, van trypofobie? Nee, niet van het woord. Maar ik wist het wel dat die angst wel bestond. Voor Bestaat. holle dingen, Ja. ook voor sponsen, zeg maar. Ja. Ja, Ik wil wel zeggen dat ik een lichte vorm heb, want ik kijk er wel naar om dit te kunnen oké. maken. Ja. Ja. En het spelen met de hand, dus dan het woord letterhand in het Japans. Ja, wel heel krachtig werk ook eigenlijk, hè. We weten natuurlijk dat tekst versterkt je beeld, hè. Ja, weet je, Ah ja. ik gebruik ook tekst als beeld. Mhm. Dus je hoeft het niet per se te kunnen lezen om meer over het werk te weten te komen. Nou, fijn dat we jouw werk hebben gezien en dat je je ruimte eigenlijk openstelde om jouw werk ook uit te leggen. Dus ja, ik wens je heel veel inspiratie de komende jaren, want er is nog een heel leven voor je. Ja, we blijven je volgen. Ik vind het prachtig werk.